Gevangenisstraffen van 15 jaar voor het doodschieten van de Goese Onur Baglan. En dat is opvallend, want dat is hoger dan de 12 jaar cel die het Openbaar Ministerie had geëist. En verder in het nieuws vandaag. Droogte maakt boeren onmogelijk. En praten over mentale problemen op school. Goedenavond. De rechtbank in Middelburg heeft 2 mannen veroordeeld tot celstraffen van 15 jaar voor de dood van Onur Baglan uit Goes. Die straffen zijn hoger dan de strafeisen van het Openbaar Ministerie, want die eiste eerder 12 jaar cel voor beide mannen. De 24-jarige Onur Baglan wordt in januari 2022 neergeschoten bij sportpark Het Schengen in Goes. Hij overlijdt in het ziekenhuis door schoten in zijn rug en hals. 2 mannen van 23 en 25 jaar uit Middelburg worden verdacht van de moord. De aanleiding zou een ruzie zijn over het verspreiden van foto's van een vrouw. We gaan naar de rechtbank, daar is verslaggever Niels Schuurbiers. Niels, waarom legt de rechtbank eigenlijk hogere straffen op dan eerder werd geëist? De rechtbank vond de strafeis van 12 jaar geen recht doen aan het strafbare feit, namelijk het neerschieten van het slachtoffer. En vindt dus dat een hogere straf op zijn plaats is. En deze hogere straf moet ook andere mensen afschrikken die mogelijk met vuurwapens rondlopen. Verder is het natuurlijk ook best opvallend dat beide mannen dezelfde straf krijgen, terwijl er toch maar eentje geschoten heeft. Dat klopt, maar de rechtbank is ervan overtuigd dat de andere man de opdracht heeft gegeven om te schieten. En dat was dus de man die ruzie had met het slachtoffer. Er was ook een vechtpartij tussen die twee en na die vechtpartij liep het slachtoffer weg. En gaf dus die man, die 23-jarige dader, de opdracht om te schieten. Een getuige verklaarde dat al bij de politie meteen nadat dit gebeurd is. Een andere getuige die heeft dit niet bij de politie verklaard, maar heeft dit vanaf het begin al tegen de familie van het slachtoffer gezegd. En daarom vindt de rechtbank dat ook een getuigenis die meegenomen kan worden. En is de zaak hiermee dan helemaal klaar, denk je? Of komt er dan toch nog een hoger beroep? De verdediging en het Openbaar Ministerie hebben 2 weken de tijd om in hoger beroep te gaan als ze dat willen. En ik schat de kans heel hoog in dat de verdediging in hoger beroep zal gaan. De straf is namelijk hoger dan de straf die het Openbaar Ministerie had geëist. En ook vroeg de advocaat van de 23-jarige dader om vrijspraak. Omdat hij vindt dat de verklaringen rond die opdracht van het schieten te veel berusten op één getuige. En dat daarom eigenlijk niet bewezen kan worden. Maar over 2 weken weten we het. Niels Schuurbiers bij de rechtbank, dankjewel. Doorgaan op de huidige manier, dat kan niet meer. Er staat te lezen in een nieuw rapport van landbouworganisatie ZLTO. Hebben ze laten maken over de gevolgen van de droogte voor boeren op Schouwen-Duiveland. Aardappelen en uien telen zonder extra water aan te voeren is onmogelijk. Dat er een groot tekort aan zoet water is op Schouwen-Duiveland is al lang bekend. Maar de ZLTO luidt nu de noodklok. Uit een onderzoek dat de landbouworganisatie heeft laten doen, blijkt dat de situatie veel erger is dan tot nu toe gedacht. Nou, wij zijn als bestuur van Agraris Schouwen-Duiveland zijn wij enorm geschrokken eigenlijk van het resultaat. Als we kijken naar 2030, dan zien we eigenlijk dat we een akkerbouwbedrijf, zoals we een klein beetje als profiel hebben genomen van 100 hectare, eigenlijk geen inkomen meer heeft. Volgens het rapport zijn de huidige cijfers nog te positief. Vanwege de klimaatverandering en de groeiende behoefte aan zoet water op Schouwen-Duiveland wordt het over een paar jaar onmogelijk om te boeren op het eiland. Als er geen zoet water is, dan neemt de vitaliteit van het platteland af. Je ziet eigenlijk gewoon ook dat de bedrijven hun gewassenkeuze gaan aanpassen. Dus gaan minder renderende gewassen telen, omdat de teeltrisico's te groot worden. Daardoor zie je eigenlijk dat het rendement van de bedrijven afnemen. De opvolging komt in gedrang. En de bedrijven komen in een neerwaartse spiraal, waardoor op lange termijn gewoon bedrijven van de hand gedaan worden. Agrariër Joep Vis heeft bijna jaarlijks last van het tekort aan zoetwater op het eiland. Ja, toch wel eens tegenvallende opbrengsten, vooral in de uienteelt. En we moeten nog witlof zaaien, dus dat is ook lastig. Als het niet regent, dan komt dat niet goed. Binnen nu en een paar weken, zeg maar. De afgelopen periode heeft het behoorlijk geregend, maar volgens Vis is het essentieel dat er nog meer neerslag valt. Ja, dat komt denk ik vooral door die wind. Het droogt nu zo verschrikkelijk hard. Dus ja, dat bovenop dan zeg maar. Voor sommige gewassen is er behoefte aan regen. Ondanks dat het veel geregend heeft. Ja, klopt. Ja, een oplossing voor het hele eiland is denk ik niet zo makkelijk. Het
Het is denk ik voornamelijk wel belangrijk dat er toch ergens redelijk grote zoetwatervoorraden komen. En hoe dat er precies uit moet komen te zien, dat vind ik ook lastig. In het rapport dat in opdracht van landbouworganisatie ZLTO werd gemaakt, worden ook de gevolgen voor het eiland genoemd, als in de toekomst steeds meer boeren besluiten te stoppen met hun onderneming. Als er heel veel boeren gaan stoppen, dan zien we eigenlijk gewoon ook een grote verschraling van het platteland. De gewassen worden veel minder hoogrenderende gewassen geteeld, waardoor er gewoon eigenlijk gewassen geteeld gaan worden die, zoals tarwe, bijvoorbeeld luzijn en suikerbieten, waar minder risico's op zitten. Er zal een enorme schaalvergroting gaan plaatsvinden. De ZLTO hoopt met dit rapport druk op de politiek te kunnen zetten om meer aan het watergebrek te gaan doen. Wij vinden de nood erg hoog. En we willen eigenlijk gewoon dat ook alle overheden dit verhaal gaan horen en hier mee aan de slag gaan. ProRail vindt het vervelend dat de werkzaamheden aan het Zeeuwse spoor samenvallen met de afsluiting van de Haringvlietbrug. Vanaf 9 juni wordt er ruim een week aan het spoor gewerkt en op dezelfde dag gaat de Haringvlietbrug voor bijna 3 maanden dicht. Dat kan dus leiden tot flink wat extra verkeersoverlast. ProRail geeft toe dat er onvoldoende rekening is gehouden met het werk van Rijkswaterstaat en ook nog eens met het feit dat het Roze Zaterdag is op 17 juni in Goes. Toch is uitstel niet mogelijk omdat dan allerlei andere projecten in de knel komen. De bewoners van Gasthuis Ter Weel in Goes gaan vandaag over naar een nieuw pand. Er is hard gewerkt om alles op tijd af te krijgen voor de ouderen. Met een tillift en de mogelijkheid voor het ophangen van camera's is het gebouw van alle moderne gemakken voorzien. En volgens de locatiemanager was deze vernieuwingsslag hard nodig. En hij is dan ook erg blij met het resultaat. Ongelooflijk blij. Ja. Het is een prachtig gebouw. Maar wat ik ook zie is dat het een heel comfortabel gebouw is voor cliënten en voor medewerkers. Dus ja, het heeft absoluut niet het gevoel van een instelling. Zeker niet van een zorginstelling. Het voelt heel huiselijk aan en heel warm. Vanavond trekken de bewoners in hun nieuwe appartementen. Vervolgens wordt het oude pand gesloopt en worden daar weer nieuwe appartementen gebouwd. En dat deel is dan waarschijnlijk over 2 jaar klaar. Straks in deze uitzending gaan we naar Veren, want daar hebben de borden die seks in de duinen verbieden tot flink wat beroering geleid. Maar eerst een klaslokaal waar je naartoe kunt als je zorgen hebt of vragen over mentale ondersteuning. Het is een van de oplossingen van scholen en een aantal andere instanties om wat te doen aan de psychische problemen van jongeren. Want de helft van de Zeeuwse jeugd tussen de 16 en de 25 jaar kampt nog steeds met mentale problemen als gevolg van corona. En het wordt heel snel te druk voor mij in de klas of mijn aandacht kan ik niet meer bijhouden, dat soort dingen. En dan kom ik hier zitten en dan krijg ik hulp. Stel, het is echt te veel en anders is het hier gewoon mijn rustmoment. Het ondersteuningslokaal bestaat al een aantal jaren, maar na de coronatijd is er meer vraag gekomen naar het lokaal. Want de coronaperiode heeft nog altijd invloed op het leven van de jongeren. Het sociale gedeelte is wel een stuk minder geworden. Je merkt het ook als mensen... Daarvoor was je veel vaker buiten en met vrienden weg en zo. En in de coronatijd is dat gewoon lastiger geworden of zo. Mensen zijn er niet meer aan gewend. En dan is het veel sneller dat iedereen gewoon lekker thuis zit. In plaats van dat ze zeggen van, hey, laten we naar buiten gaan. Of laten we afspreken en nieuwe mensen ontmoeten en zo. Ja, dat gebeurt gewoon minder snel. Zorgcoördinator en orthopedagoog Bianca van Heesen merkt ook dat de coronatijd geen goede invloed heeft gehad op de mentale gezondheid van jongeren. En dat niet alleen, er wordt volgens haar ook veel van de leerlingen verwacht. Ze moeten voldoen aan een programma van behoorlijk wat toetsen. Ze moeten werkstukken maken. Ze moeten zich sociaal in de klas kunnen gedragen. En zeker na de periode van corona, waarin ze eigenlijk heel erg in hun eigen bubbel of in hun gezinsbubbel zaten, was dat ook voor veel leerlingen weer even wennen en even schakelen. Kun je je voorstellen als je een jaar of 14, 15, 16 bent. Je hebt 2, 3 jaar sociale finesse eigenlijk gemist. En hier moet je opeens weer van alles, of althans zo kan dat misschien voelen voor sommige leerlingen. Ja, dan kan dat best als pittig ervaren worden. Het ondersteuningslokaal moet eraan bijdragen dat leerlingen goed kunnen functioneren in de klas en uiteindelijk in de maatschappij. Volgens Van Heesen heeft het lokaal een positief effect en geeft het een gevoel van rust. Dat vindt ook Maaike. Het is wel gewoon een veilige basis waar je altijd op terug kan vallen. En dat is gewoon belangrijk en dat vind ik heel fijn dat ik dat heb. En ik denk ook wel dat ik dat nog ga gebruiken. Want
het is fijner om gewoon hier te komen en ondersteuning te krijgen in plaats van dat je het allemaal echt erover moet gaan stressen en dingen heel moeilijk vindt. Ook op andere Zeeuwse scholen zijn maatregelen genomen om leerlingen mentaal bij te staan, zoals het splitsen van klassen en mentale begeleiding. Is er nou wel of geen overlast van mensen die seks hebben in de duinen van natuurgebied Oranjezon? De gemeente vindt van wel en plaatste daarom borden met geen seks erop. Maar de strandpaviljoenhouders vinden van niet en haalden een aantal van die borden vandaag alweer weg. De gemeente Veere heeft 8 van dit soort borden neergezet zonder overleg met de paviljoenhouders. En die zijn bang dat er nu juist meer sekstoeristen komen en dat andere bezoekers worden afgeschrikt. De strandpaviljoenhouders willen niet voor onze camera reageren, maar hebben vanmorgen wel een gesprek gehad met de gemeente waarin ze hebben aangegeven niet blij te zijn met de borden. Ze suggereren volgens hen dat het hier in Oranjezon een soort Sodom en Gomorra is, terwijl het, zeggen ze, de afgelopen jaren juist rustig was. Maar niet iedereen denkt er zo over, want er zijn ook toeristen die wel degelijk last hebben gehad van seks in het openbaar. Ik ben er gewoon naartoe gegaan toen ik daar bezig zag. Nou, daar zaten allemaal ook nog andere mannen bij. Dus het was gewoon zo'n heel orgie daar, boven in de duinen. Ik ben heel vrij in een aantal dingen, want anders zou ik hier ook niet op dat gedeelte komen. Maar ik vind, dat hoort hier niet. Zeker niet waar gezinnen met kinderen komen. De gemeente Veere laat weten dat de borden onderdeel zullen blijven van het project Oranjezon. Maar de strandpaviljoenhouders hebben er inmiddels een aantal verwijderd. Of die borden worden teruggeplaatst is nog niet duidelijk. Het was opnieuw een vrijwel onbewolkte dag met een toenemende noordoostenwind en het was warm met meer dan 20 graden. Vannacht koelt het dan wel flink af, minima ligt rond de 10 graden en morgen wordt het ook frisser dan vandaag met maximale waarden van 16 tot 19 graden. Op onze Instagram hele schattige beelden van labradoodle puppies. Er zijn er in Zandstraat maar liefst 14 geboren uit 1 nestje. En dat zijn er natuurlijk wel heel veel. Het is waarschijnlijk zelfs een wereldrecord. Lief, hè? Nou, de beelden zijn allemaal te zien op de Instagram-pagina van Omroep Zeeland. Daarmee zijn we er voor deze nieuwsuitzending alweer doorheen voor vandaag. Ik wens u voor nu nog een hele fijne woensdagavond.